Het lijkt erop dat er dit hier minder bezoekers op Oeralwest hebben. Exacte cijfers binnen nog net, maar de indruk bij de organisatie is dat vooral door de wieken minder mensen naar Skiel gekomen binnen. Bij de weekend wie het wel druk, maar het tal van uitverkochte vaststellings. Directeur Joop Mulder van Oeral maakt hem dan ik nog geen zorgen. De echte Oeralgangers die zijn er allemaal. En als je reëel bekijkt hoeveel kaartjes wij jaarlijks verkopen, dan zijn we nog altijd sterker dan de gewone schouwburger in Nederland. Grote verhoring dit hier weer dat er geen muziek meer wie op het Groene Strand. Daar frustratie van gewoon bezoekers. En dat vind ik wel ja, zeg maar waardeloos van dat soort mensen. Dat ze dan, terwijl ze nog geen 10% van de mensen zijn, maar door lawaai te schoppen en allerlei flauwekul uit te halen, verpesten ze het wel voor het overgrote deel publiek. Dus dan lijkt het wel een beetje voetbalhooligans. Nevens Mulder biedt een nieuwe locatie, de betonning, een soort ruimte om nieuwe zaken te ontwikkelen. Ik wil de organisatie de komende jaren meer inzetten op heegwerige theatervoorstellings. Ja, dat zijn toch de volgende stappen die Oeral maakt. En we kiezen voor kwaliteitsverbetering en niet voor kwantiteit. Voor Takamir is het nog onduidelijk of het van Oeral, de Westerkijn, nog wel broekt worden kan. De eigenaar van de Groen wil recreatiewenten bouwen op het terrein. Als dat er ook iets, maar voor het festival een locatie zocht worden. Ik vind het heel belangrijk dat het centraal gelegen blijft, terwijl in de buurt van Midstrand. En ja, dan is Geitenpark de mooiste optie. Maar er zijn ook nog wel andere plekjes waar we naar uit zitten te kijken of dat daar lukt en hoe dan. Alleen, we willen wel heel graag wat hier is, een beetje dat omsloten, warme gevoel houden. Dat we echt met elkaar in een fijne locatie zitten. Joen wordt de 23e editie van Oeral afsluiten.